Robert Suzanne, ja, die staat er altijd als het goed gaat en als het minder goed gaat. Of gaat het slecht na vandaag? Ja, nou vandaag gaat het wel slecht, ja. Ik denk dat het gewoon echt volkomen onnodig is dat we vandaag verliezen. Ik denk dat we de eerste helft gewoon herenmeester zijn, dat Kozakkenboys het niet weet. Ze bleven naar de kant lopen om te vragen hoe het alsjeblieft moest. En ja, tweede helft gaan ze iets meer druk zetten, denk ik. Ja, dan krijgen ze een rommelgoal mee. Moet ik eerlijk zeggen, wij creëren ook weinig voor vandaag. Dus het zat er niet in. Nee, je creëert inderdaad weinig, die tweede helft vooral. Inderdaad, ja. Waar kwam dat dan door? Ja, zeg maar. Ik denk niet dat we anders gingen spelen. Ik denk dat we het op papier goed hadden staan. Alleen, ja, ik denk dat we gewoon te veel met z'n allen op één lijn gingen spelen. In de plaats van juist te onderblijven en dan naar voetballen toe komen. En dat lukte gewoon tweede helft niet. En dan verlies je uiteindelijk terecht van die gasten. Ja, die tweede goal inderdaad, die viel er ook gewoon met, nou ja, ik weet niet of het pech is. Of Esseboom, die staat er net in. Misschien nog niet scherp genoeg. Ja, ik vind dat hij gewoon niet scherp genoeg is op dat moment. Maar niet om nu om het om hem af te schuiven. Eerste goal is gewoon echt een rommelgoal. Die mag er ook niet in. En dan moeten we gewoon goed optreden, hard optreden. En die bal moet gewoon weg daar. En dan moet je niet zo blijven rommelen dat zij hem uiteindelijk over de lijn kunnen tikken. En voor de buitenstaanders, hè, die gewoon van de tweede divisie houden, is het allemaal wel weer wat spannender geworden. Dat geldt voor jullie dus ook. Ja, absoluut. Maar voorlopig staan wij gewoon nog bovenaan. Hoor. Dus we gaan ons ook niet gek laten maken. We gaan gewoon door. En volgende week moeten we er weer staan. Vooraf zei de trainer van Kozakkenboys, Danny Buijs, nou, als we deze wedstrijd verliezen, dan is de titelrace gespeeld. Dan worden jullie kampioen. Was je het daarmee eens? Ben je het daarmee eens? Nee, absoluut niet. Ik heb 2 of 3 jaar geleden in de topklasse ook een keer, volgens mij 7 wedstrijden voor het einde nog met 8 punten voorgestaan. Toen werd ik het ook niet. Dus je bent pas kampioen als je die schaal in je hand hebt en eerder echt niet. Nee, want hoe kijk je uit naar de rest van het tweede seizoen zelf? Ja, heerlijk dat we weer begonnen zijn. Ik bedoel, laten we eerlijk zijn. Zo'n winterstop is altijd even lekker om je kop leeg te maken, maar het is ook weer heerlijk om op dat veld te hobbelen. Dankjewel, ga naar binnen. Merci.